Tot op vandaag kennen we maar één planeet die leeft. Een blauwe planeet die klopt op het ritme van het water. De Aarde. Ze lijkt wel één grote druppel. Ze bestaat dan ook voor 3/4 uit water. Dat water lijkt de muziek van het leven. En de golven slaan de maat van het ritme op onze planeet. Maar water heeft verschillende stemmen. Het kabbelende beekje dat voor innerlijke rust zorgt. De knetterende regen die de dorst van de aarde lest. Of het gebrul van de stroming die een stem geeft aan deze machtige zee. Onder al dat water heerste dan weer een oorverdovende stilte. Hier vergezelt het water een verscheidenheid aan leven, met oneindig veel gezichten en vormen. Dit prachtige leven bestaat al eeuwen op onze aarde. Maar we mogen dit schouwspel niet aan ons laten voorbijglippen. Maar het water, de vloeibare huid van onze aarde, lijkt stilaan in een crisis te verzeilen. Het is alsof ze ons vreemde en alarmerende signalen geeft. Elke dag verklaren wetenschappers hoe zorgwekkend de hebzucht van de mens wel is. Al het leven in zee staat onder een grote bedreiging. Gewoon omdat watermilieus zo extra kwetsbaar zijn. We moeten maar eens rondom ons kijken om te ontdekken hoe ernstig het water en het milieu er rond er soms aan toe is. Toch kunnen we er iets aan doen. De bescherming van verschillende diersoorten. Maatregelen tegen klimaatsverandering. Het ligt in onze handen. Maar zijn dit echte oplossingen? Of is het alleen maar uitstel van executie? We moeten dan ook het water dat ons zo dierbaar is met zorg en liefde koesteren.